sandwiches zijn lekker hoor. Wat is de snor eigenlijk? Dat ligt er nog. Die karen. Ik heb nog wel. En proberen te dachten. Ik heb gisteren Barney gezien en toen dacht ik dat ik dat ook ging. Helaas. Moest je dat zien? Allee. Kijk. Oh. Zo is het ook mogelijk. Ja, ja. Zo goed. Zo borat. Snor. Doen? Even warm lossen, hè? Is dat nu in? Ja, wat denk je zo, hè? Weet niet. Is dat moeilijk? Nee, als het maar warm blus. Veel man. Ja. Hast du noch vorhin schon die Kids mit noch zu doen? Dat is waar. Ja, weet ik niet. Dat kent toch best gaat. Bij de revue. Nee, niet bij de revue, bij de fanfare of zo. Oh, leuk. Voor vandaag heel belangrijk dat we woensdag rustig en relaxed gespeeld hebben. Maar zorg nu dadelijk, als ik klaar ben, dat ze die concentratie weer pakt. En aan deze voorstelling gaat beginnen. Een nieuwe voorstelling die moet staan wie een huis. Dat moet duidelijk zijn. Vandaag hebben we Dukstad gezegd. Het is echt volle bak. Speel alsof ze het nog nooit gedaan hebben. En ademen. Succes en initiatief. Oh, dat is leuk. Moet ik nu nog wat zeggen? Wat? Zeg, mag ik nu nog wat zeggen? Ja, moet je het zeggen. Nee, dat hoeft niet. Ik heb alles gelegd, dat had ik nog moeten antwoorden. Zeg dat ook. Wat je eigenlijk niet tegen kan, hè? Als je nou tijdens een interview hebt mensen die zo doen. Begint een liedje over mijn vader. En ik ben heel erg sterk. Ik eet heel veel ijzer. Binnen niet op. Dat is misschien met een randje om. De heksen worden perfect, Loet. Alles een leuk, en de reactie Je spalt, zeg het maar. Maar het werd niet gewoon gewoon. Zeg het maar, jongen. Zeg het maar, gewoon. Alles klopt erin. Wij zijn Dana en Dennis en wij gaan een rondleiding geven hier bij de revue. Daar komt, Bij de trap. en daar komt een meisje bij van het ballet. Nee, dit is hier van Blad van de Dans. Van de dans. Hoe is het om te dansen? Heel leuk. Vind je het echt leuk om te dans je ook goed? Nee. Op een schaal van 1 tot 10, hoe goed dans je? Dat kan je niet voor mezelf zeggen. Zoals je ziet is het heel moeilijk om te dansen.